Hoekstra het al wat met Friesland. Zijn familie komt je bij en het al jouw keer de Alversterrentocht fietst. Maar ja, die koer dit hier net rokje. Wel, deze jaar konden wij niet de fiets Elfstedentocht doen. Zo dan denken wij, wel, misschien zien wij wel heel Nederland. Zo 12 provincies in 7 dagen. It's all about learning a little bit more about the Netherlands every day. Zij zou zijn land wat leren kennen van de corona-aanpak in Nederland. In Amerika heeft een groot aantal steden het virus net goed onder controle. Er zijn al meer dan 150.000 mensen onverstoorn. Well, remember, in the United States, we've handled it 50 different ways. All of our states have their own plans. I think the Dutch government here has done it pretty well. I would encourage many of our states to take a look at how the Netherlands has done it and gotten, I think, pretty good results. But, you know, we should all be talking to each other and all learning from each other. Na de tocht treffen de fietsers de Friese commissaris van de Koning. Wij fietsen, wij lopen. Ja, wij zijn heel van alles Nederlands. nog wat. Ja. Welkom, Piet, welkom. Hartstikke leuk. Goed te zien je. How are you? Fine, thank you. Friesland en de VS hebben een bijzondere relatie. Want Friesland is, na Frankrijk, het eerste formele bestuursorgaan in Europa dat de VS erkend heeft. Relaties met buitenlandse landen is altijd wichtig. Al hier en dal als het gaat over de economische belangen die direct binnen bij uw bedrijven. En de Verenigde Staten, dat is een wichtige partner voor u. Ook voor uw regeer, maar ook voor uw bedrijven. Dus we ontvangen graag de ambassadeur en de bedrijven om verder te bouwen aan uw vriendschappelijke relatie. So it's a small present. You can show it also in Groningen and in Drenthe tomorrow. Would be a little bit careful with it. Thank you very much.